Het Frieske volkslied, de eerste stikken van het Fries Museum en de grootste klassieker uit de Frieske literatuur. Het binnen maar een paar voorbeelden van wat de broeren Halbertsma betjut hebben van Friesland in de 19e eeuw. De broeren Halbertsma binnen tussen 1989 en 1997 bijna in grauw. Joost Hidders Halbertsma wie de oudste van de fjouwer jongens en genien had zoveel werk verzet voor de Frieske taal en cultuur. Hij wie schrijver, die onderzoekt naar alles wat mij de Frieske identiteit te meisjen hier en wie de eerste die het waardie om een wetenschappelijk Friesk woordboek te stallen. Met Schalling en Eeltje schreef er in 1822 de Lapenkoer van Gabes Kroor. Dat maakt letter de kern van een wier volksboek, de Riemen en Teltjes. Een grote sammeling kwarte verhalen en gedichten. De vierde Halbertsma, Binnert, wie geen dichter of schreeuwer. Hij wie een handelsman in hout. Zijn zoon had de handel troost zet en de bekende Halbertsma houtfabriek in Grauw oprichten.